Er is maar één deel waar ik nooit zou willen missen. Dat weet ik zeker, alle twijfel van de baan. Ik hoef niet na te denken wat ik zou beslissen. Ik ben John Smeets, ik kom uit Broek Sittard. En we staan hier in de optochthal van Sittard. Ik wil je een beetje laten zien zoals carnaval eigenlijk in elkaar zit de vastelavond. Hier in Sittard. Zowel het vrijwilligerswerk als het hele werk eromheen. Hier zie je in het begin van de wagen. Er zijn lui die zitten in de wagen in de boer, die zitten in het lasje, een plekje. En dan denken ze, wat moet dat werden? En wie deed dat? Wie dat deed, dat zijn allemaal vrijwilligers. Het is hier hartstikke gezellig. In november beginnen vrieën. En dan begint de hal langzaam vol te struimen. Nu is nog alles kaal. Maar dadelijk, op de vastelavond zing je gewoon die wagens eruit en dan staan ze klaar. Tover mij gaat kleuren met het schmink op mijn gezicht. Pakske aan het broekske op die dag zijn weer in zich. Heur van witte truiten, al het broes mij in het bloot. Schittert dan het rood, geel, gruin, dan weet ik het kum goud. Het kum goud, dan weet ik het kum goud. Zo'n ding waar we om inhangen. Nee, dat moet met in kunnen hangen. Oh ja, maar dan heb je hier de zwaarspeling. Nou ja. Gewoon zeggen als een... Wat moet er nog los? Laat maar schoon, ja door. Hier staan we dus bijvoorbeeld bij een wagen van Club de Snaken. Daar ben ik toevallig lid van. En die mensen zijn nu bezig met draad op te zetten, dus dat is kippengaas. Dat wordt dus op de patoniezer gezet, dat wordt het eerst gelast en dan komt deze erop en dat moet strak erop zitten. Want dan moet er eigenlijk angel weer over gaan plekken. Met kranten. En als ze de kranten erover hebben geplakt, dan komt er nog een laag over. Dan gaan we over naar een andere wagen. Dan doen ze dus, hier zit de laatste laag erop. En die laatste laag, dan komt dadelijk een schilderlaag over en dan wordt er nog eens gelakt. En dat wordt dus allemaal gedaan door vrijwilligers. Die mensen zijn wel een stuk wier als de meeste, want wat hebben die nu gedaan? Die hebben dus bijvoorbeeld die koppen al gedaan. Dan hebben ze daar in de kop staan, daar zit gaat die wilken dus de koppen vuren. Dan zit je de papegaaiebezitter, maar zo werken hun eigenlijk drie delen van de wagen tegelijk. Ze doen niet alleen lasje en schilderen, nee, er wordt ook geplakt ertussendoor, er wordt tampax gezet. Hier hebben ze dan de jeugd, dat is de toekomst. Hè. Dat zijn de mensen waar we dadelijk van afvinken. Wat via nu allemaal in hebben gezet, dat zullen hun slag moeten afmaken. De drijfveer om de kinderen te bezig te dat ze een stukje fantasie kunnen maken, van hun eigen fantasie kunnen waarmaken. Zowel in een kinderopvang als met een carnaval. Maar dat is eerlijk zijn, met de vastelavond verkleedt ze die ergens in, wat ze misschien niet gaan schouwen of ooit eens een keer eens willen zien. En dat is voor die kinderen natuurlijk nog sterker. En dat zonnig. Zie groot met een wagenske en veel groot met een grote wagen, door de optocht mogen trekken en zitten. Ja, hier zitten we in café in Starenvoes. Dat is eigenlijk een beetje de bakermat van alle ideeën. Iedere keer ben ik hier weg, gewoon uit de kastelijnse gaat, er zijn een hoop filmpjes weg. En dan zitten die meestal in de tas, want die schrijven dan alle ideeën op. Die werden niet geboren bij Groot Klaas Beyer. Kalm met Awalu, veel ervaring. Je begint over de stomste dingen, heb je langer dat voor je heen zitten. Wie beter dat het wordt. En dan komen ideeën, de een smet nog dat refereren en dat refereren. En als het dan toes komt, dan zitten de Beyer-filmpjes met de teksten. Die zitten dan weer in de tas en dat zijn ideeën. Er is maar één deel waar ik nooit zou willen missen. Dat weet ik zeker, alle twijfel van de baan. Ik hoef niet na te denken wat ik zou beslissen. De vastelavond, ja, dat kunt mich nemens aan. Maar geboorte van die vastelavondsidee, dat ik hier bij buffet. Verwens ik een zelige vastelavond. Zit er? Allah! Ah!